in the airport in Tbilisi. We're flying back home. Excited to go home as well and see my daughter, so that's really good. We zijn op het vliegveld in Tbilisi en we vliegen zo meteen naar huis. De vlucht is iets vertraagd, maar ik ben heel blij dat ik weer terug naar mijn dochtertje ga en naar mijn eigen bed en mijn eigen douche. En we zijn niet de enige die in de Eliava Kliniek zijn geweest uit Nederland. We hebben diverse mensen ontmoet die afgereisd zijn om bacteriofagen te gebruiken. En ik zal je een clipje na laten zien van een meisje wat hier ook is geweest. Dus ik zou zeggen, enjoy! Dus jullie zijn ook samen met ons in de kliniek geweest. Ja. En jullie hebben ook crowdfunding gedaan, toch? Ja. Gingen jullie onwijs snel, hè? Ja. Voordat jullie het geld binnen hadden voor de behandeling. Ja. Ja, het is wel echt heel tof. En wie hebben er voor jullie allemaal geld opgehaald? Vriendinnen en vrienden. En dan nog van de handbal. Ja, twee groepjes vanuit de handbal, want ze zitten op de handbal met uit meerdere plaatsen. Dus in meerdere plaatsen zijn de acties geweest. Mountainbike. Ja. De mountainbike had ook heel veel. En school, maar wij hebben het bedrag al bij elkaar, dus van school gaan naar Lydia toe. Ja, om andere mensen te helpen. Om andere mensen te helpen, want ja, wij gunnen dit iedereen. Ja, precies. En hoe heb je het ervaren in de kliniek, van het Eliava Kliniek in Tbilisi? Leuk. Ja, leuk hè? Het is raar eigenlijk hè, dat je dat kunt zeggen van een ziekenhuis, dat leuk was. Ja. Ja, super gezellig al die mensen hè? Ja. Ja, precies. En hoe lang duurde het voordat je wat ging merken van de vagen? Eerst denk ik een dag of vier. In het weekend was het. Bij mij ook, vier dagen. Ja. Grappig hè? Ik denk dat het zondags ongeveer was en jij bent woensdags begonnen. Ja, zaterdag, zondag. Wat kun je vertellen waar je voor behandeld bent? Ik heb heel lang blaasontstekingen. En ja. Dus eigenlijk voor chronische blaasontstekingen? Ja. En had je daar heel veel pijn daarbij ook? En hoe is je pijn nu, na de vagebehandeling? Heel erg minder. Minder? Ja, ik zie het ook hè. Ik heb jou natuurlijk ontmoet op de heenreis. En toen was je echt wat stiller en een beetje zo in elkaar gedoken. En een lichte kleur op de gezicht, bleke kleur. Nu heb je blosjes op je wangen en je straalt en je praat veel meer. Ja. Ja, het is echt wel heel erg leuk om te zien. Dus voor jullie zeggen van nou, het was een geslaagde reis, het was de moeite waard. Ja, zeker. Ja, en ondanks het feit dat het natuurlijk best wel veel geld kost, krijg je wel echt waar voor je geld. Ja, en het feit dat je hopelijk voor een lange periode van antibiotica af bent. Ja. Dat is eigenlijk toch wel. Er waren voor ons eigenlijk drie redenen om er naartoe te gaan. Dat is pijnvrij, dat is vooral het allerbelangrijkste. Ja. Antibiotica, zo goed als vrij. Nou, en gewoon weer kind kunnen zijn. Ja. Ja. En bijwerkingen? Heb je bijwerkingen gehad van de vagen? Nee. Helemaal niks? Nee. Nee, die horen we vaker, hè? Nee. Dat is het wonderlijke van dit middel. Dat het werkt zonder bijwerkingen. Ja. Dat is ook heel prettig. En weet je ook, hoe lang moet je nu nog vagen door blijven gebruiken? Drie maanden. Ja. Drie keer verschillen. En hoe vind je de vagen smaken? Want voor kinderen is dat natuurlijk heel anders dan voor volwassenen. Een beetje apart, maar ik kan het wel doen. Ja, het is niet heel vies, hè? Het is een beetje apart smaakje inderdaad. Ja. Maar het is niet super smerig. Nee. Antibiotica had ik meer moeite mee om bij jou naar binnen te krijgen. Ja, dat zal inderdaad wel. Ja, ja echt een vloeibare vorm. Ja. Vaak gooien ze daar ook heel veel zoetstof doorheen, hè? Ja, en dan is het nog niet. Nee. En dit smaakt een beetje zoutig, toch? Ja. Ja, precies. Nou, echt wel heel erg leuk. Nou, ik hoop ook wel jullie nog te volgen op internet en hoe het verder met je zal gaan. Bij jullie ook? Ja, precies, inderdaad. Nou, ik ben wel vrij makkelijk te volgen wat dat betreft. Ja. Nou, superleuk om te horen. En ik hoop echt dat het je heel goed vergaat. En dat je steeds meer van gaat merken. En dat het gaat blijven werken. Ja, we houden contact. Ja, precies. Inderdaad, zeker weten. Echt wel. Nou, jullie ook alvast een fijne terugreis naar Nederland. Ja. Jullie ook. Dankjewel. So, not only people from the Netherlands went to the Eliava Clinic, all people from Malaysia we met in the clinic. The clinic actually hosts about patients from about 60 countries. They're traveling all the way to Tbilisi, to the clinic, to get the bacteriophage treatment, which says a lot. It says a lot that how it works and that it reaches every part of the globe and people wanting to try out the bacteriophages and having great results. So up next, you will see a little interview
with a really nice woman from Malaysia that we met here, and who also had treatment in the Eliava clinic while we were here. Hey, hello. So we met you at the Eliava clinic. That is right, yes. And also in the plane. Could you maybe ask the people why you came to the Eliava clinic? I came there basically because with the medicine in my country, I live in Malaysia, and I have to start all over. I had cancer, and I was I had radiation in Holland, and after that an operation on the intestines. And after that the intestines didn't move very well, and that resulted in a huge imbalance in the microbiome. That's very hard for the doctors in Holland to establish. And they kept on putting me on antibiotic, which didn't help. And then they said, oh, well, in another 10 days you do another course of antibiotics, and with everything that you sort of know about the microbiome in the gut, is that the worst thing you actually can do is put a personal antibiotic. Then we came across the program Dr. St. Morgan, and we said, maybe that's the way to go. So we decided to come here. And it's going to be very interesting, and I'm full of hope that that will actually correct the microbiome imbalance. That's the reason, yeah. Okay, and what was your experience at the clinic? What do you think of the doctors and the way that they work? I think they are super professional. They're very, very dedicated, and I'm actually really impressed with how they handle each and every patient. Absolutely. Yeah, they're really warm and kind. And you feel that they're actually really personally involved. Yeah. And very thorough. Yeah. Yeah, I completely agree. Yeah. So you have to continue taking your phages at home? I have phages now for, I think, 3.5 months. And it will correspond. Maybe I have to come back, but we'll see. I'm hopeful that that will make it a difference, yes. Yeah, well, I wish you all the best of luck. Thank you, and I wish you a lot of health. Thank you, and the same to you. Yeah, thank you.